van een huid, daar staat net alles van weer. Waar bist du, waar bist du, waar bist du? Wij weten net wat wij binnen. En waar komen wij woon? Op een dag komt het antwoord en een stem spreekt dat in het. Ik ben een koningin, maar ik wist het niet. Er wordt ik prachtig doen ze in dit stuk en ik prachtig zong terug. Anne Rix. Anne Rix, komst erbij. Dus mag het hele podium opklimmen. Dan kom je even erbij zitten. Hey, dit is de tweede keer dat is mooi dost. Wat wie nou de eerste keer dat je dacht van ja, dit wil ik letterlijk. Nou, ik wie draaien hier en toen zeg ik iets van Lucky Luke of zo, mooi een Bernie spul. En daar weet ik net zoveel meer van, alleen dat iemand ontploft of zo. En letterlijk hier ik Bernie spul en zo en het was heel leuk. En ik dacht van nou, dat is gewoon leuk, dat wil ik letterlijk ook mooi doen, want ik ben gewoon Ben. Je bent de koningin en wat is heel kwad in rol krijg? Nou, mijn rol is echt zongen en maar hier een speel, scène of zo, maar echt heel veel zongen. Je helpt Sietske ik om te worden waar ze wijzen wil, toch? Ja, klopt. Eigenlijk een beetje een leidende rol. Ja, Alex wel. Ze is heel slecht in alles en ze is alleen nog goed in het tekenen. En dan komt ze echt nog achter dat ze skakig in. Toch haar fantasie. Nou ben wij in dit programma onderwijs, eigenlijk op culturele reis, onderwijs naar culturele haatzet 2018. Dat wordt nog heel lang, maar wat zou je ook graag wijzen wil in 2018? Dat weet ik nog hier en dan net. Ik weet nog net wat ik willen wil. Helemaal niks? Nee, niks. Nou, zal ik het dan farisezen? Nou, Jongeres. weet ik net. Stil wel. Het zou best wijzen kind, maar